Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe F1 22 video en ik val maar gelijk met de deur in huis. Ik heb slecht nieuws. Ik had natuurlijk een virtual reality video beloofd. Helaas gaat dat niet lukken. Ik weet niet waarom. Ik weet niet wat er aan de hand is. Ik voldoe eigenlijk aan alle eisen. Ik heb het geprobeerd met de Oculus Quest 2 via Oculus Link. Dat zou moeten werken. Dat werkt niet. Heb ik het geprobeerd met de oude Oculus Rift S. Ook mee geprobeerd. Werkte ook niet. De game blijft maar bij mij bevriezen. Ik weet dat het bij andere mensen wel werkt. Dus ik ga er gewoon ervan uit dat het gewoon vroege code is en dat het uiteindelijk wel gefixt gaat worden. De kleine dingetjes die ik heb meegemaakt in virtual reality zien er wel echt belachelijk mooi uit. Dus ik kan niet wachten om daarmee aan de slag te gaan. Maar vandaag doen we iets anders. Vandaag gaat het om revanche. En we hebben hier een soort van de auto van Lewis Hamilton voor ons. We weten allemaal, die hebben natuurlijk geen sidepods. Dit is nog de standaard showcar. Maar we kunnen er al wel vast mee racen hier in F1 22. En dat doen we vandaag op Silverstone. Een hele goede start. We stoten gelijk door naar de tweede plaats achter Checo Perez. We kwamen wel heel goed weg hier, veel te ruim. Dat was niet een hele goede combinatie. Blijkt ook wat achterstand op Checo Perez, maar wellicht kunnen we dat zo goed maken als ik het hier niet ook blijf mispeeren. En hier moeten we verdedigen. Natuurlijk de beruchte bocht van Max Verstappen en Lewis Hamilton. En we worden gewoon aan de binnenkant ingehaald. Pijnlijk. Maar we zitten nog strak achter. We zitten nu in de slipstream. De kleur hebben we weer teruggepakt in ieder geval. De Checo Perez lijkt te zijn verdwenen. We kunnen hem ook maar moeilijk bijhouden. We blijven last houden van de Ferraris. We krijgen nog steeds een DRS afstand. Klein momentje daar. En hier verlies ik altijd toch de meeste tijd. Maar we gaan proberen. Dit keer slechts een tiende ingeleverd. Valt mee. Ik zou heel graag dichterbij Perez willen komen, maar het lukt me niet echt. En je moet hier zeker ook niet te vroeg op de gas gaan. Okay, DRS is now available. Ja, dat is voor ons niet heel erg gunstig. Per se. Deze bocht pakken we helemaal verkeerd. Maken daar in ieder geval niet optimaal gebruik van de ruimte die we hebben op het asfalt. Oh, deze was niet heel clean.
En Leclerc komt nu wel hard dichtbij hoor. Hier is af en toe net surfen. Maar Leclerc op 2/10. Dat wordt nog een heus gevecht om hem achter ons te houden. Hier bewaren we de batterij heel even. Sparen we hem. Gelukkig wordt Leclerc zelf ook aangevallen. Verstappen. Toch gek dat ik deze bocht de hele tijd niet goed weet te halen. Gaat inmiddels kleiner dan 15e. En hier gaan we hem zeker wel gebruiken. We hebben nog 12%, 10%. Dat zit er nu weer uit. Ook de motorgeluiden klinken anders in deze game. Dat is wel een vooruitgang. Okay, this is your final lap. 17e, maar dit zou goed moeten komen. Uiteraard niet meer naar Checo Perez, maar... En als we geen grote fout maken... Hier heeft Leclerc uiteraard DRS. Verschil nummer 3/10. En hij probeert het, hij zet een aanval in. Maar we kunnen er nog voor blijven. Wordt bij het volgende DRS moment wordt het wel heel hachelijk. Vlak achter ons. Wat hier buitenom. En zo kan het natuurlijk ook. Het hoeft niet altijd in tranen te eindigen. We kunnen hier alles wat we nog hebben in die batterij eruit. We lijken te gaan overleven en Charles Leclerc lijkt ook een plek te gaan verliezen. Ah, Max Verstappen als ik het goed zie. Jazeker. Oef. Dat was hard werken. Dat was heel hard werken. Maar het is geluk. Perez was niet meer te achterhalen, maar het was een mooi raceje hier op Silverstone. In F1 22. En die zien we ook iets wat van de nieuwe cinematics bij alle podiumtaferelen. Niet een heel groot verschil, iets meer richting toch meer die flashy presentatie waar je de F1 voor kent. I know it sounds like an awfully reductive statement, moment, but fast cars win races, and we saw that today with our winner. Hier Checo Perez, die om een of andere reden vrijwel altijd beter is in de F1 games dan Max Verstappen. Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. Maar niet in echte leven. So much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win. En daar is hij. Wij staan op P2, hard voor gevochten in de Mercedes die niet echt wil, behalve in de game.
Well, for me it's got to be Lewis Hamilton. Dat was het dan weer. Bedankt voor het kijken naar deze F1 22 video. Komende week drop ik zeker nog wat meer video's. Er zijn nog een aantal andere tracks en auto's die ik wil gaan checken in deze game. Mocht je dat willen zien, subscribe dan. Vergeet deze video niet te liken voor nu. Een hele fijne dag verder. Later!